projecteren aast de aantal stemmen per list en daarna de zittenverdeling. Het is 46 stembureaus binnen telt. De opkomst is dus 54,21%. Dat is net onaardig. Ja, je ziet hier het scherm, het aantal stemmen, voorlopig in elk geval. Die worden nu per partij opneemt door burgemeester Johannes Kramer. En D66, 479 stemmen. Dat zo van teken herkennen dat dat net in een zit resulteert. Maar dat maken we afwachten. 1224 voor de PvdA. Dat betekent in elk geval in je zit, mogelijk 2 voor de PvdA. VVD, 1330 stemmen. Dat is hetzelfde voor de VVD, mogelijk 2. Dan BBB, 1466 stemmen. 2 mogelijk 3, dat is even afhankelijk van de totale kiesdrempel. Komen op gemeentebelangen, Noord-East-Friesland, 1554 stemmen. Dat zullen er ongeveer 3 wezen. ChristenUnie, 1744 stemmen. In elk geval 3, mogelijk 4. Zin, 2790 stemmen. Dat binnen er een aantal meer. Liberaal, Noord-East-Friesland, 2842 stemmen. Het zit beide tussen de 4 en de 5. Dan komt FNP had in elk geval 6. Had in elk geval 6 zitten. En CDA, Noord-East-Friesland, die had de meeste stemmen. Nou, Geertje Skoorstra, wat is de reactie? Gigantisch, geweldig. Dankjewel iedereen. Ja. Ja, je had denk ik de oren man je best erin. Wij hebben keihard campagne gevierd en wij hebben 4 jaar lang heel hard werk in de rit. Dus ik ben blij dat dat zo wordt. En deze uitslag, die exit poll en uitslag, er zit dan nog wat verschil tussen. Nou, er zit zeker een verschil tussen. Ik denk, dit is, dat maakt het wel heel spannend dus. Leuke jongen, Hansa. Ja. En die einduitslag, ging je het ergens verwachten dat je de grootste wordt zoen? Nee, ik had dat eigenlijk net verwachten. Nee, want wij gaan uit voor 6 zetels. En wie zei dat dat de grootste is? Ja. Coalitie? Graag, ja. Soort willen en soort succes. Je bent er haast flabbergasted van. Ja, ik moet even opletten wat er gebeurt. Dankjewel.